Gletsjers over de hele wereld smelten in een alarmerend tempo. Dit is een serieus probleem en het is vooral zorgwekkend voor miljoenen mensen in verschillende delen van de wereld die rechtstreeks afhankelijk zijn van het smeltwater. Zo ook in Kirgizië, een land tussen China en Kazachstan dat ook wel gekend staat als het Zwitserland van Azië. Waarom zijn die gletsjers zo belangrijk? Wel, omdat ze tijdens de droge zomermaanden zorgen voor drinkwater en water voor de landbouw. Maar door de klimaatverandering komt de watervoorziening in de hele regio in gevaar. Laten we nu samen op gletsjerexpeditie naar Kirgizië trekken. Ik onderzocht daar op meer dan 4000 meter hoogte de huidige staat van de gletsjers. En om je een idee te geven van het aantal gletsjers, heb ik ze met een blauwe stip aangeduid op deze kaart. De afgelopen jaren hebben we verschillende expedities ondernomen om de gletsjers te onderzoeken met drones en radarsystemen. En in de eerste instantie was ik verbaasd over hoeveel ijs er nog was. Zo ontdekten we ijs van meer dan 200 meter dik. Het dikste ijs dat ik ooit gemeten heb. Wel, met complexe computermodellen hebben we nu de toekomst van de gletsjers gesimuleerd. Eerst één gletsjer, dan een tweede en uiteindelijk alle 16.000 gletsjers van het gebergte. En de resultaten zijn verontrustend. Zo zien we op deze animatie wat er zal gebeuren met de Saritor-gletsjer. Deze zal tegen het einde van de eeuw bijna volledig verdwijnen, net zoals duizenden andere gletsjers in het gebergte. En hierdoor zullen miljoenen mensen tijdens de droge zomermaanden geen toegang meer hebben tot water. Maar kunnen we daar nog iets tegen doen? Het smelten van de gletsjers volledig tegenhouden is een zo goed als onmogelijke klus. Maar we kunnen ons wel voorbereiden op de gevolgen. Maatregelen zoals het bouwen van stuwdammen of irrigatiesystemen zijn nodig om ervoor te zorgen dat er ook op de lange termijn voldoende water zal zijn. En als jij denkt dat het niet zo'n vaart zal lopen, dan heb ik slecht nieuws. In de afgelopen 2 minuten is er op aarde zoveel ijs gesmolten dat we er ongeveer 400 Olympische zwembaden mee kunnen vullen. Zo snel gaat het dus.